Welkom bij de Marktflits van maandag 21 november. Ik heb straks een masterclass weer, een nieuwe masterclass die van start is gegaan. Dus daar heb ik enorm veel zin in, dus ik zit vol met energie. Maar dat even terzijde. Ik doe even geen nieuwsberichten. In mijn vorige Marktflits heb ik uitgelegd waarom. Maar ik zie wel een belangrijke beweging in de technische analyse. Dus daar ga ik jullie zo eventjes door meenemen. Uitdagende marktflits, want mijn dochter zit hier naast me. Dus als jullie geluid horen, dan weten jullie waar dat vandaan komt. Naar de marktflits. Zo, je kijkt nu naar de daily candlestick grafiek van Bitcoin versus de US dollar op Binance. En wat wij zien is dat niet die descending triangle die ik toen had getekend. Dat zou mooi zijn dat deze candle die precies op deze lijn ook zijn uiterste weer neemt. Hè, hier zo. Hè, dus dat bevestigt deze trendlijn. Het had mooi geweest dat dit een groene candle was en dat hij hier weer tegen deze bovenste weerstandslijn aanbotst, waar hij dan uiteindelijk doorheen breekt. Want dan hebben we een ascending triangle, dat is een bullish signaal. Nou, dat is niet gebeurd. Wat wel is gebeurd, is de symmetrical triangle, dat is deze, dat die aan de onderkant doorbroken is. Dus ik ga deze eventjes zo tekenen. Ik zal hem even wat netter maken. Zo. En even kijken, die teksten eventjes allemaal weghalen. Ja, en wat wij dus ook zien is dat voorafgaand aan die symmetrical triangle dat er een neerwaartse beweging is, hè? Deze candles. Neerwaartse beweging, de symmetrical triangle, vervolgens aan de onderkant doorbroken. Nou, hij moet nog bevestigd worden, hè? Want de markt zou de markt niet zijn en hij bevestigt hem niet en gaat vanaf hier naar boven. En dat betekent alleen maar dat we deze onderste lijn moeten bijstellen op de een of andere manier. Maar voor nu is het figuur nog zo aan de onderkant doorbroken. En dat zou dus een continuatie kunnen betekenen van de neerwaartse markt. Maar nogmaals, altijd wachten op die bevestiging. Wat zien wij hieronder? Dat heb ik in de vorige marktflits van afgelopen vrijdag al laten zien. Is dat de institutionele beleggers, die zijn van best wel behoorlijk long aan het gaan. Zijn ze lager gegaan, maar nog niet naar de nullijn. Dus zover is het nog niet. Ik weet niet wat er gebeurt nadat deze bevestigd wordt. Of zij dan misschien wel gaan shorten of terug naar de nullijn gaan. De professionele beleggers die zijn daar eigenlijk een tegenovergestelde beweging gegaan. En die hebben dus wat meer vertrouwen in de markt. En die zitten dus hier. Het bearish momentum is nog steeds aan het afnemen. Die is hier niet weer donkerrood geworden. Dus ja, al met al nog veel onduidelijkheid, maar wel een doorbroken symmetrical triangle, wat mogelijk dus een continuatie zou kunnen zijn. Nou, als het continueert, dat betekent dat Bitcoin op zoek gaat naar nieuwe levels. Nou, waar zouden die nou kunnen zitten? Ik ga even de weekly candlestick erbij pakken. Het is ook weer maandag, dus de nieuwe weekly candlestick is begonnen. even die rommel een beetje uit de weg. Huppakeetje. Zo. De nieuwe weekly candle is ook rood. Dus dat is eigenlijk weer een bevestiging op die van vorige week. Maar goed, de candle duurt nog een hele week. Dus hiervan uit kunnen we niet, of vanaf deze candle kunnen we niet helemaal vooruit gaan. De vorige candle is een soort doji en die daarvoor is gewoon echt een onwijze drop in het rood geweest. En die is hier gestopt. Vervolgens is er een doji ontstaan met een higher low. En op dit moment is de low van deze week is nog steeds higher dan die van vorige week. Hè? Dus al met al kijken we het op dit niveau, dan zouden we nog kunnen stellen dat de prijs mogelijk hier support vindt en daar blijft. Even kijken hoor. Als ik nou eens deze wat verplaats, waar komen we dan terecht? Hier zie ik nog, kijk waar ik op zoek is deze 3 weken. Hier de high van de week, hier de body en hier de body. Dan heb ik 3 raakvlakken en dan zit hij hier ongeveer op. Nou, daar is de prijs nu door aan het spelen. Op de daily hadden we die doorbroken symmetrical triangle aan de onderkant.
maar ook niet ontzettend ja, significant, zoals we dat noemen, hè, wat hij er echt doorheen gaat. Dus we moeten ook die bevestiging hebben van bijvoorbeeld nog een rode candle morgen, die ook weer verder omlaag gaat. En dan zou het een continuatiepatroon kunnen zijn. Ja, dan heb je verschillende manieren om dat uit te meten. Op dit moment heb ik daar niet heel veel belang bij, want het is geen target dat ik eruit moet. Ik zoek ook niet een instapmoment. Ik ben aan het wachten tot de markt is uitgespeeld, hè, tot hij zijn nieuwe prijs heeft ontdekt. En dan ga ik dieper in op die analyse. Ik kan heel veel analyses maken. Ja, ik vind het zonde van mijn tijd op die manier. Ik wacht liever tot ik duidelijkheid heb van die prijs. En dan ga ik weer wat doen. Een van de mogelijkheden is bijvoorbeeld die measured move. En dan neem ik even de bovenkant van de candle. En die bovenkant van de candle, als die er doorheen gaat, zeg maar vanaf hier, dat zou betekenen dat de prijs ergens tot de ja, 10.300, 10.000, en dat die die richting op gaat. En wat doet dat vervolgens? Hier, dan zien we ook dat hier ook behoorlijk wat weerstand zit en hier support. Ik zal hem even tekenen. Dus dat zou er één kunnen zijn. Ik zou ook nog de Fibonacci kunnen gebruiken om dat uit te rekenen. Maar het hoeft helemaal niet zo ver te komen. De Bitcoin-markt heeft regelmatig aangetoond dat er veel kracht zit. Dat heeft hij ook na deze val aangetoond. Dat er heel veel kracht zit en steun zit om die prijs na zo'n val vast te houden. Ja, dat er vervolgens een van de grootste beurzen echt omvalt en heel veel andere bedrijven meetrekt. Waardoor er weer een val is gekomen. Uiteindelijk de bewegingen die je vooral nu ziet, zijn niet verkoopbewegingen van de Bitcoin, maar verplaatsbewegingen van de Bitcoin. En verplaatsen van de Bitcoin doet het niet in waarde dalen. Hè, want niemand verkoopt zijn Bitcoin. Iedereen, ja, trekt het eigenlijk naar zich toe en houdt het in eigen beheer. Of verspreidt het over meerdere exchanges bijvoorbeeld. He, dus dat doet dan eigenlijk niks met de prijs. En om die reden heb je best kans dat gewoon rond dit gebied de prijs nog steeds houdt. Ondanks die eerste waarschuwing van het doorbreken van de symmetrical triangle, waar vooraf een neerwaartse prijs is geweest. He, dus dat er een continuatie zou komen. Ondanks dat heb je kans dat de Bitcoin gewoon nog houdt op dit gebied. Ja, en naast deze van de measured move kunnen we hierboven ook nog eentje vinden. Eigenlijk een gebiedje van ja, vanaf hier zeg maar tot hier. Dus hier zou die ook nog kunnen gaan spelen. Dat is rond de 12.000. 12.500, 12.800. Ja, dat zijn ook nog punten waar hij dan doorheen moet breken als het zover komt. Maar ja, ik kan hier een urenlange analyse op maken. Ik ben iemand die wacht gewoon tot de prijs mij iets gaat vertellen. Net als dat de prijs hier heeft gedaan. Vervolgens heeft hij hier gebounced, heeft hij een hoger level gezocht en hier nog een keer gebounced en was hij hier weer een hoger level aan het zoeken. Ja, die beweging wil ik hier weer zien en dan kan ik daarop anticiperen om vervolgens weer nieuwe trades te gaan zetten. Dus dat is het voor nu. Nog steeds een onduidelijke markt, een hele hoop ruis wat mij betreft in het nieuws. Want ja, iedereen wil gewoon dat zijn nieuwsbericht het best gelezen wordt. Dus hoe erger ze het nieuws maken of hoe opvallender ze het nieuws maken, bijvoorbeeld door te zeggen dat in 2024 de Bitcoin echt naar 140.000 gaat. En met een hele hoop motivaties erbij. Of door te zeggen van welk bedrijf er nu nog meer onderuit is gegaan, waardoor de waarde van Bitcoin zou zakken. Nou, de waarde van Bitcoin is op dit moment nog, ondanks al die nieuwsberichten, het is alleen hier gedaald. En ondanks al die omvallende bedrijven heeft Bitcoin gewoon zijn stabiliteit hier bewezen. Waar die nu naartoe onderweg is, ja, wie zal het zeggen? Dat gaan we dus bekijken de komende dagen. Is het nog een level lager of houdt hij het hier of pakt hij hem hier ergens op? Ik wil het zien in de prijsactie van de candlesticks en van daaruit pakken we hem weer verder. Dat was het voor vandaag. Woensdag weer een marktflits. Heb je vragen, stel ze in de comments. De leerlingen weten mij uiteraard te vinden via het leerportaal. Geef me even een likeje, dan ondersteun je mij weer en abonneer je op dit kanaal voor zover je dat nog niet hebt gedaan. Ik wens je een fijne week. Hoi!